President Trump said Monday that trade talks between Washington and Beijing are going well, expressing optimism they can finally reach a long-awaited truce. Speaking to reporters before a cabinet meeting, Trump explained that China has started to buy U.S. farm products in accordance with the first phase of the agreement reached 2 weeks ago. He also said last week that he hopes the two countries can sign a trade deal at the APEC summit, slated to be held in Chile in mid-November. Ja, dit was een opname van nog kort geleden van Trump, die bijna een overeenkomst had met de Chinezen, althans zo werd het gebracht. Maar ja, inmiddels, afgelopen woensdag was dat, kregen we te horen dat we een overeenkomst tussen Amerika en China wel konden vergeten dit jaar. En het onwaarschijnlijke gebeurde, de beurs ging omlaag. Dat hebben we al een tijdje niet gezien. Maar wie schetste onze verbazing toen woensdag, diezelfde dag dus, middags een minuutje of twee, er een of andere woordvoerder van het Witte Huis op de proppen kwam met de mededeling dat er toch echt wel overeenstemming nu was over de tekst van een fase 1 van een overeenkomst. En hup, daar gingen de beurzen weer en het verlies wat we hadden gezien in de eerste helft van de handelsdag werd voor de helft alweer weggewerkt. Kortom, de beleggers hangen eigenlijk aan een soort touwtje en het Witte Huis en de Wall Street banken die hoeven maar aan een touwtje te trekken en ja, de beleggers die reageren zoals van hen verwacht wordt. Dus de ene keer gaat het omhoog, dan weer omlaag. En ja, zo gaat het nu al een tijdje. En de kwartaalcijfers hebben we nu zo'n beetje achter de rug. Dus er is eigenlijk vrij weinig meer waar beleggers zich nu nog aan kunnen vasthouden. Behalve dan elke keer aan de poppenkast rondom de handelsoorlog. Dus nou ja, het is afwachten hoe het verder gaat. De beurzen zijn erg hard gestegen de laatste tijd. Het is komende week, of donderdag is het Thanksgiving. Nou, dat is meestal een week, of de week die daarop volgt, die doorgaans wel positief is. Dus ik denk wel dat we positief het jaar uit kunnen gaan. Alhoewel, vorig jaar op 3 december zette er ineens een felle daling in. Dat zul je nog wel herinneren. En ja, vlak voor de kerst was er ineens, ik geloof, bijna 16% van de beurs verdwenen aan waarde. Dus het is even afwachten hoe dat dit jaar zal eindigen. Maar ja, zoals het er nu uitziet, ziet het er allemaal nog wel positief uit. Ik heb hier de SPY op mijn scherm en zoals je ziet de afgelopen week, ja, per saldo heeft hij niet veel gedaan. Maar je ziet aan die laatste candletjes, woensdag, donderdag, vrijdag, de beurs wilde steeds wel omlaag. Er is best wel een hoop onzekerheid onder beleggers, maar op de een of andere manier ja, wordt het dan toch ineens weer gekocht. Door wie? Ik weet het niet. Ik heb zo mijn vermoedens. Maar ja, je ziet dan dat die koersen toch weer opgepept worden. Hetzelfde geldt natuurlijk weer voor de andere indices. Zie je de Q's, dit is bijna, die kan je er één op één opleggen. De diamonds hebben het eigenlijk ook niet eens zo slecht gedaan. Vrijdag een redelijke dag. De ETF van de Russell 2000, ja, die zit al een tijdje in dat consolidatiegebiedje. Dus die moet zien dat hij nog eerst door dat 160 niveau gaat breken. Ik zie het nog niet heel snel gebeuren, maar ja, het kan zijn. Kijk, de beurzen zijn wel erg overbought, zoals dat heet. En, maar goed, ja, dat kan ook weer verdwijnen naarmate de beurzen een beetje zijwaarts gaan bewegen. En dat scenario zit er misschien best in, dat we een beetje zo zijwaarts het jaar uitgaan. En ja, dan zijn die beurzen ineens weer minder overbought. Dus wat dat betreft gaan we dat gewoon even afwachten. Dus zoals gezegd, donderdag Thanksgiving. Daarna, als je terugkijkt in de geschiedenis, hebben we meestal te maken met een positieve paar weken daarna. Dus ook dat zullen we eventjes afwachten. Nou, als je kijkt naar sectoren, viel mij op dat de XLV, dit is de ETF van de medische sector, of de healthcare sector. Je ziet dat die het heel erg goed doet. Die heeft eerst zo op dat niveau van bijna 96 even zijn kop gestoten. Is toen wat teruggevallen en is nu daar enorm doorheen geknald al. Dat was vorige week al. En ja, het ziet er naar uit dat
die sector het heel erg goed doet. Ik heb de laatste tijd heel wat van die biotech-aandelen de revue laten passeren. Ook van die goedkope aandelen. Maar het viel me toen al op dat heel veel van die biotech-aandelen het goed doen. Die breken allemaal uit. Nou, onderdeel van de XLV-sector, dat zijn een aantal aandelen zoals Biogen. Je ziet, die is al na earnings toen omhoog geknald. En het lijkt erop alsof dat aandeel nu weer die 300 grens gaat testen. En als dat lukt, dan denk ik dat daar nog wel wat meer in het vat zit. Een ander aandeel, een bekende Regeneron, nou, die doet het ook heel erg goed. Ik dacht ook Amgen, die had ik vorige keer al laten zien. Je ziet dat Amgen, wanneer was het? Een week of anderhalf geleden, hier zo'n mooie pinbar liet zien op dat stijgend MA20. Nou, en daarna is de koers eigenlijk in één streep omhoog gegaan. Er kwam nog een aandeel tegen, ABC, die doet het ook goed. Die is boven dit niveau gekomen, dus die is ook net uitgebroken. Dus dat is ook spannend hoe die de komende week gaat doen. En zelfs Johnson & Johnson, die toch een tijdje al minder presteerde, zijwaarts, had vrijdag een goede dag, eigenlijk de hele week. En je ziet hier, dat was de week daarvoor, dat was ook een duidelijke uitbraak naar boven toe. Ik weet niet precies het volume. Nou, dat was ook wel aardig volume. Dus je zag ook vrijdag dat volume toenemen. Dus dat ziet er ook wel weer goed uit. Nou, een aandeel dat het veel minder doet, gek genoeg, is PayPal. Hier, PayPal zit in een downtrend. En ook op de weekgrafiek hadden we de afgelopen week een mindere week. En het kan zijn dat het nog een beetje zijwaarts gaat de komende tijd. Maar het gekke is, PayPal is dus onderdeel van de financiële sector. Nou, je ziet, die ETF, die doet het eigenlijk heel erg goed. Ik zal dit even weghalen. Die sector, die heeft hier duidelijk een bodem onder dit niveau. En ik denk dat de komende weken die koers nog wel verder omhoog kan. Dus het gekke is dat PayPal daar eigenlijk niet in meegaat. Dus een soort relatieve zwakte vertoont hij. En een ander, eigenlijk ook van die financiële sector, is de Travelers Companies. Nou, die hadden hele slechte earnings, de laatste earnings. Je ziet hier zo'n gap. En het is nog niet gelukt om die gap weer te vullen. De weekgrafiek ziet er ook slecht uit. Onder het MA50, wat nog wel lichtjes stijgend is, onder het MA20. Het lijkt erop dat, als je daar de Fibonacci op gaat loslaten, dan zou die nog een stukje kunnen stijgen tot 140, 145 en dan is het toch oppassen. Kijken of die door gaat stijgen of dat die weer de weg naar beneden gaat oppakken. Dus dat zijn een beetje bullish en bearish aandelen, sectoren waar je rekening mee kan houden. Als je een manier zoekt om wat preciezer de beurs in te stappen, dan kan ik je eigenlijk wel mijn laatste e-book aanraden. Ik heb het al vaker genoemd, de kleine gids naar grote winst. Daarin beschrijf ik wat ik gemakshalve de spanningszoekermethode noem. En dat is een methode waarmee je met behulp van het CCI, een betrouwbare indicator, kan bepalen waar de spanningsmomenten in de beurs zitten. En dat zijn ook vaak draaimomenten. Dus dat is een leuke methode. Ik zal hieronder, zoals ik vaker heb gedaan, een link opnemen. Dan kan je daarop klikken en dan kan je even kijken of het wat voor je is. Maar in ieder geval, dat is een leuke manier om, wat ik al zei, te kijken om met precisie de beurs in te stappen. En het leuke is, of de beurs nou stijgt of daalt, dat maakt op zich niet uit. Dus mocht de beurs over een aantal weken toch ineens naar beneden gaan, dan is ook die methode waardevol. Daar kan je wel mee uit de voeten. Dus bij een stijgende en dalende beurs. Voor nu, bedankt weer voor je aandacht. En als je het leuk vindt, deze weekwatchers, duimpje omhoog. Dat zou ik heel prettig vinden. Alvast bedankt daarvoor. En ik hoop je volgende week weer te zien. Tot dan.